vroeger is die Paken Petertje maar de kei. Hè? Dan hebben ze 50 geleden. Oh, die hadden links. Oh, die hadden links. Nou, kom maar. Nou wel, dan best nog goed te werken. Je staat er, jong. Je moet de eerste trekker. Dat zijn oudjes, hè? Is dat nader, hè? Ja. Dat is ook wel. Oh, dit wel. Nou, Prachtig mooi spul, hè? jongen. Hey. Hé, dit wij. 50 jaar. Ja, hartstikke mooi, hè? Ik ga naar de Sneekweek, gaan we er alle jongen heen. Ik kom nachts thuis. En dan maar 4 uur gaan we de melken. Ik heb er geen moeite mee. Nee, deze helemaal niet. Nee? Nee, Nee, die gaan terug. Ja, ik moet maar met tijd melken, hè? Maar mijn huid te melken. En dan duim je met leen doen nog. Dat nacht dus. Lukt het zo? Niet onderlopen, hè? Ja. Ja, dat zijn er. Een dikke. Maar 50 hier bij de plak. Ja. Over een lange lijn. Een lange lijn? Nou, 60. nou, kaken. Hoeveel dit? Nou, dat is hartstikke mooi om er zo een keer weer op te zetten. Ja. Dat is hartstikke mooi. Ja. Nou, maar ik graag waarom. Ik heb er nog die nijtypen. Dan gaan we naar het eten, joh. Ja. Doe je dat nog wel hoor? Ja, het wordt nog mooi. Ja, zo dat daar jou ik nog niks om. Dat ik ben, had ik geen moeite mee. Het is wel een heel uniek dat je nou, ja, als jouw broers nog het samenwerken gaat in die jaren en volhouden gaat, dat vind ik wel heel bijzonder. Ze winnen met 2 kapiteinen op skip, hè, Omke Willem en Huid. En Kijp en Wander winnen dan meer in het werk, die staan op in leentjes. Maar nou ja, de natuur win ik wat verschillend, dus het bad steekt wel eens wat. Elk is zijn werk. Divideren. Maar we moeten niet met z'n vieren in een werkplaats werken, dat komt niet goed. Dat komt Nee, komt net goed. Ik heb het erachteraan. Hoeveel kennen rechts? Rechts? 400 meter toch? Jongen mee. Zo. Wat ben je voor man? Willem weer een man die vroeger altijd onderhoud hier. Willem weer wel een man van, omdat ik vrijgezel weer en ziet het wel wat oorideeën ervan dat wij er soms zien. Maar kleren uiteindelijk komen we waarom ook weer altijd. Dus hij weer vaak wat impulsief en druk en hastig. Hè? Dat moest naar voren gebeuren en dat dan maar ooit weer, dan weer al even in de war. En kijk weer een man met kraan draaien en hut even en ik word er ook griezelig. En wanneer weer puntje precies. Dat moest precies zijn naar de oors. En hier stond een krommetje aan in de klomp van, nou even guys jongen, hè, maar dat moest even niet gekleerd. Nou. Je zou er zelf weer op springen, hè? Even weer draaien. Ja, we hebben helemaal wennen, want je altijd een Duitse kraan had en dan moesten naar Japan. Dat weer al wat een gezichtsverlies. Ja. Want een Volkskraan, niks boven de Volks. Ja, verschijnen versleten. Ja, waarschijnlijk besleten. Ja. Zo, hè? Ik kan het tel niet bijhoren. Ik had hier keer mij maken de Vlaming in de bron. Dat was verschrikkelijk toen, ja. Dan moest hij ook voortkomen. Weer de oorvlam. wat er al rond de 50 jaar gebeurd is en veranderd is en wat er nou is, dat ben we heel wijs mee. Ja, dus al die dingen die mij maken, hè, om dat weer te bepraten, dat is, vind ik super. Ja, als het meer kapwerk wordt, weer vroeger meer handwerk. Ja. Dan voor meer tanken, hè? Ja. Na je trekken, daar kan ik niet meer voortkomen, want dan je knappen worden. Ja, dat... Je drukt op de knop en er is heen, hè? Nou ja, ze Maar je moet een pookbroeken, maar dan zit je pook van in. Zijn die jongen Rijn haar horen door ideeën weer. Ja, het is prachtig, maar belief vind ik het nog, hè? Prachtig, mooi. Zit een kruidje kraan. Zit daar komt koffie in, daar knap komt koffie in. Ja, dat moet al vinden, hè? Ja. Ja, moet je wel even... Ja. Brand ermee. Je moet zo maar ik moet rond te hebben. Want ik neem ook alles mee. Ze zijn het vaak met je fjouweren
je dagelijk je werk dat ik er toevallig ik bij ben. Nee, dat is heel bijzonder. Ja. Dat gebeurt bijna nooit meer. Maar ze zijn nog wel heel belutsen, hè? Ik ben nog wel belust, ja. Ja, wel bijzonder. Ja, wel geweldig gedaan. Nou, goeiedag. Hoi. Wat bestond man? Ik weet je, kachel. Hij stond een gasfles in het water? Ja, dat klopt. Waarom dat? Nou, dan wint de wet erin. En het gas eruit. Wat er leeg. Ja, en dan kijk ik in flexen straks. Dan kijk ik er een kachelformaatje. Het is tijd voor de kachel. Nou ja, soort van. Maar dan list hem dus onder water, dan list hem dus het gas eruit erin. Ja, hij zit er bijna vol. Is dat net zonde? Nou, maar hij is hier helemaal leeg. Het laatste beetje. Want als zijn je het flexen, dan komt er vonk bij. Nou, dat is boem. Dan komt ze in de krant te staan. Nou, ik denk het toch. En dan is er een kachelformaatje. Ja, zo'n boetenkachel. Piepje erop. Oortjes eronder. Dus dat is best wel handig. Ja. Maak het wel vaak van sokspul. Ja. Ik die het eerst thuis met de tuinslang. Dat werkt ik net echt. Voor de toeslang vullen. Ja, maar dat kon natuurlijk ook net. Maar ik denk dat het straks volgens het zullen komen een pitbull zit. Maar is het er wel eens vaker in zo? Nee. Ik dacht gewoon. Ik hou wel eens zijn kachel zoen, maar ik dacht, probeer maar wat. Maar ik ben echt zo zijn te flexen, want dan. Ja, dan komt het echt niet goed.